Verhitte bushouders zijn vanochtend getogen naar het kantoor van de particuliere lijnbushoudersorganisatie PLO aan de Van het Hogerhuisstraat. Zij willen duidelijkheid omtrent een aantal zaken. Blijft de PLO de gesprekspartner van de nieuwe regering? Tegen welk tarief kunnen de bussen weer rijden? En de belangrijkste vraag volgens de bushouders: vanaf wanneer mogen zij weer rijden? Gelet op het feit dat het straks 5 maanden is dat de bussen in de garages zijn. Wij hebben gezinnen. Wij hebben kinderen die straks weer naar school moeten. Wij hebben vaste lasten die niet op zich laten wachten. Hoe moeten wij verder zonder dat wij gecompenseerd worden? Zij hebben slechts 1 keer geld gehad en daarna niet meer. Als anderen wel hun COVID-gelden krijgen, zijn wij geen burgers van dit land. Vragen die de bushouders allemaal stellen. TBN Prime Alert sprak met de verschillende bushouders, als ook de PLO-voorzitter, die ook nog een voorbeeld aangeeft hoe de bussen zullen rijden wanneer zij groen licht krijgen. We hadden hier zo net een aantal bushouders die zeer ontevreden waren. Reden waarom de uitspraken gedaan door meneer Suraj Sahadeulal. Hij is naar de media geweest en heeft bepaalde uitspraken gedaan dat zij eigenlijk de onderhandelingspartners zijn geworden nu. En nog een paar dingen die gezegd is, dus vandaar dat die bushouders eigenlijk precies wilden weten wat er gaande is. Wie de eigenlijke gesprekspartner is, eerste, en de tweede. We zijn al 2 weken verder dat de nieuwe regering geïnstalleerd is. En tot nu toe hebben we nog niks gehoord of het openbaar vervoer gestart zal worden. Of we thuis nog moeten zitten en tal van regels die ze eigenlijk bezig waren samen te stellen, de protocollen zogenaamd. Dus tot nu toe hebben we niks gehoord. Dus vandaar dat die ontevreden bushouders vandaag hier naar de PLO-kantoor zijn gekomen om hun misnoegen te uiten en te weten wat het precies is. U hebt de bushouders hier achterin, u kunt ze zelf vragen wat het probleem is en dan kunnen ze u verder uitleggen. Goedemorgen kijkers, goedemorgen meneer Ganesh. Wij zijn ontevreden bushouders. Wij zijn namelijk hier zo vandaag getogen om te weten eigenlijk precies wat er gaande is. Want naar mijn vernomen is er nog een beweging ontstaan die voor ons eigenlijk onrust zaaien. Namelijk de VOSOF, want we horen achteraf dat de VOSOF niet de gesprekspartner is. Dus bij ons reist de vraag nu precies: wie is uiteindelijk de gesprekspartner van ons? Die voor ons belangen gaan vechten, die ons belangen gaat laten realiseren. En zolang ik het weet dat ik in deze sector ben, is tot nu toe de PLO de erkende organisatie die voor onze belangen opkomt. En wij staan uitsluitend achter de PLO omdat wij hun kennen als de belangenorganisatie van de bushouders. Dus PLO heeft de medewerking van de bushouders, dat zij ons belangen moeten realiseren. Wij kennen geen enkele andere organisatie. Ja? Dus laat dat duidelijk zijn. En dat zijn we vandaag komen horen van de PLO zelf. Of dat inderdaad zo is, want we wilden ook weten van de PLO, zijn jullie niet meer erkend of zijn jullie niet de bevoegde instantie meer die voor ons belangen vecht. Dus daarom zijn we ook vandaag hier getogen, om te weten wat er gaande is. Want we zijn al reeds 5-6 maanden thuis ongeveer, zonder inkomen, zonder enige vergoeding, dat we echt kunnen zeggen dat we kunnen overleven, want we hebben alles te doen. We hebben ook gezinnen thuis. We hebben straks een nieuwe schooljaar. We moeten alles voorzien. We hebben ook natuurlijk 3-4 kinderen als alle burgers. Zijn wij ook een burger van het land. We hebben ook kinderen, alles om te verzorgen en vrouw. We moeten straks ook schoolspullen voorzien. En als we niet werken, hoe gaan we dat doen? Terwijl we de bus in de garage zitten, zijn er zoveel dingen die bij komen kijken. Keuring, verzekering, alles vervalt. Belastingpapieren wordt normaal door de overheid gestuurd om belasting te betalen. En dan hebben wij geen inkomen, maar zij willen wel hun inkomen hebben. Hoe gaan we dat permitteren om te betalen dan? Dus bij mij is de vraag van wie is de gesprekspartner, dat wilden we weten. En we zijn vandaag te weten gekomen, te kennen gekomen dat PLO nog steeds de erkende gesprekspartner is. En we staan volledig achter de PLO en we kennen de PLO alleen.
Wat er achteraf gebeurt, dat weten we niet, maar tot nu toe kennen we PLO. Dus PLO moest ons belangen behartigen. Dat begrijp ik en ik wil niets meer daarover. Wat ik wilde zeggen is, we zijn vandaag hier gekomen uit ontevredenheid. Dus wij zijn ontevreden bushouders die in feite geen raad meer weten wie eigenlijk voor ons belangen moet opkomen. Precies wat mijn collega net zei. Maar uiteindelijk is de PLO, want ik ken de PLO, begrijpt u? Dus vandaar dat we hier zijn gekomen. We hebben een oproep gedaan aan de leden om zich hier massaal aan te melden 9 uur, zodat we de PLO-voorzitter konden vragen precies wat er gaande is. Zijn zij de gesprekspartners nog of worden wij weer in de steek gelaten? Want je kan niet een organisatie plotseling ook bijkomen kijken en zeggen dat zij de gesprekspartners zijn. Maar wij worden steeds de diepe van. Dus in feite zijn wij nu radeloos toch? Dus vandaar dat we vandaag hier zijn gekomen om concreet te vragen wat er aan de hand is. Want we kunnen niet zo 5 maanden halen, zitten we thuis. We hebben onze verplichtingen. Dus, en we hebben hem gezegd ook, als alles goed komt, dan willen we maandag gaan rijden. Al is het tegen een zachte vergoeding en er wordt onderhandeld en daarna komt de tarief. Maar dan hebben we al geld toch? Dus dat was het eigenlijk. En de rest heeft de collega gemeld. Dank u wel. En ik mag nog een aanvulling doen. Tot nu toe heeft, laat ik zo zeggen, de uitgoing regering en de incoming regering beschouwt de illegaal tot nu toe. Want de kleine busjes zijn sinds dag 1 dat we thuis gezet zijn ze actief. De kleine minibusjes. Zonder enkel protocollen van COVID-regeling in achtneming. En de prijzen, de tarieven wordt overdreven voor de gemeenschap. Zo sky high. En als zij zonder social distance in achtneming kan rijden, dan wij met onze grote bussen kunnen dat wel doen met die 15 mensen. Al is het geen 1,5, maar toch hebben we wat ruimte. Om met 15 mensen te rijden met een gangbare tarief. Een betaalbaar tarief voor de gemeenschap. En de grote bussen zijn beter geventileerd. De grote bussen zijn beter geventileerd. We hebben grote ramen die openstaan. Los als het regent, laat ik het bijvoegen. Maar zolang het zonnig weer is, hebben we genoeg geventileerde ruimte. Laat dat duidelijk zijn. Dus waarom kunnen wij dan niet rijden en dan hebben we oneerlijke concurrentie met die kleine bussen? En dan moeten wij thuis zitten. Het kan toch niet, het is oneerlijk. Dus wij willen dat de regering nu en per direct eigenlijk met PLO communiceert en liever vandaag dan morgen tot een oplossing voor ons komt. Omdat wij kunnen niet meer wachten. Wij kunnen ons gezinnen niet meer voorzien van de dingen die ze nodig hebben. Je staat in de winkel, je kind komt, papa mag ik dat hebben? Je zegt dat ik het vandaag lukte niet de andere dag hoor. Hoe voelt het voor jij als vader dat je voor je kind niet kan permitteren omdat je werkloos bent? En er wordt wel gelden vrijgemaakt voor ambtenaren met vakantiegeld. Wat about zijn we geen mensen van Suriname? Zijn geen burgers van Suriname? Hebben we geen recht daarop? En wij willen niet, we willen werken, we willen niet zeggen, we willen werken om ons geld op een eerlijke manier te komen. Om alles te voorzien voor onze kinderen en noem maar op wat we moeten doen in het dagelijks leven. Want niet zout op, EBS, SWM, alles gaat normaal door. Dus we moeten nu werken. Dus liever vandaag dan morgen, laat de regering met de PLO, met ons gesprekspartner dealen en tot een oplossing komen voor ons. Dat is mijn woord voor vandaag. Ik wil namelijk ook zeggen over die kleine busjes. Die kleine busjes van 6 personen, 15 personen, die rijden gewoon normaal. Waarom mogen wij met onze grote bus, die desnoods niet de helft van de mensen vervoeren naar de stad? En wat ik wil zeggen van COVID in een grote bus, al die ruiten zijn open. Ik denk niet dat er COVID daaraan is verbonden, denk ik. Want bijvoorbeeld die SLM-bussen en zo, die rijden normaal. Dus met airco. Dus wij als bushouders, we vragen, als we ook gebruik mogen maken, weer van het openbaar vervoer, dat we weer kunnen werken, want we hebben geen inkomen. Tegen welk tarief zijn jullie bereid te rijden? Zo, dat laten we voor onze PLO-voorzitter, Madeo Singh. Dus hij gaat beslissen en dan gaan we van hem moeten horen. En dan met zijn opdracht, dan beginnen we weer te rijden. Ja. U sprak over maandag, dat jullie vanaf maandag willen rijden? We zeggen, we willen met de oplossing rijden. De regering
We zeggen we willen met een oplossing gaan rijden van voor u uit. Dus de regering moet met de voorzitter van PLO communiceren en tot een oplossing komen zodat we onze werk vanaf maandag desnoods kunnen hervatten. Dus ze hebben nog de ruimte van vandaag tot het weekend om een oplossing voor ons te zoeken. Maar bij ons bushouder is het liever vandaag dan morgen, omdat we zijn aan het doodbloeden. We zijn al helemaal doodgebloed. Weet je? 5 maanden al zonder inkomen. Stelt u voor, u zit 5 maanden thuis zonder inkomen. Zou u het wel kunnen redden? Begrijpt u wat ik bedoel? Dus voor ons is het eigenlijk, voor ons bushouder is het liever vandaag dan morgen. Maar we geven toch een ruimte aan de regering om met de voorzitter te communiceren. Tot aan het weekend, tot zondag. Zodat we maandag ons werk met eer en geweten weer kunnen hervatten voor de gemeenschap op een betaalbaar tarief. Zodat de gemeenschap de dupe niet meer wordt van het hoge tarief wat ze nu betalen aan de kleine illegale busjes. Ik wil wat zeggen. Het is zo dat je kan zeggen men weigert om de tarief aan te passen. Dan ga ik het met een voorbeeld aangeven. Toch? Toen had je de bustarief stadsrit 1,25 toen. Toch? Daar kon je 1 persoon rijden, 1 passagier, dan kon je direct een fles water kopen. Want dat kostte ook 1,25. Nu is het zo dat de stadstarief 1,85 is en je kan geen fles water meer kopen omdat het duurder is geworden. Dus daar vraag ik aan de regering waarom men kan zeggen van ja, men weigert om een aanpassing te geven. Toch? Nu kan je geen water meer kopen als je 1 persoon rijdt in de stad. Toch? Je moet 2 tot 3 personen rijden. Isabi. En bushouders werken ook aan de opvoeding. Toch? Als je vanaf de lagere school een passagier die kleuter is, rijdt van school en zo, tangalas amantron bigima in een maatschappij, heb je ook aan zijn opvoeding gewerkt. Want je hebt hem van en naar school gebracht. Toch? Te amantron datra, amau gias poiti teisiki, maar amau tak amandis berei migo na skoro. Hij was mijn chauffeur. En van amantron skoutu, amangi doen aan verkeersani, amau bekeurie, maar amau tak amandis berei migo, maluku, amangi wan butu. Toch? Wat heb je niet gedaan aan je opvoeding? En dan moeten wij nu thuis blijven. Je hebt kinderen. Toch? Er wordt een geld gestort. Bangi ekoten direct. Toch? Wat krijg je in handen? Want je had schulden bij de bank. Toch? Dus laat men ook kijken van wij zijn ook mensen en we hebben geld nodig. Laten we gaan rijden en zo. En dus laten we kijken en de gesprekspartner wat ze hebben, laten ze alles goed doorvoeren dat we onze werk kunnen hervatten. Dat wil ik zeggen. John Mahadev Singh, PLO-voorzitter. Buschauffeurs, bushouders zijn vandaag getogen naar de PLO met wat zaken waarmee ze zitten. Wat heeft u ze meegegeven? Ik heb ze aangehoord en er zijn wat onduidelijkheden. Ik denk via de media via de dagbladen is er wat gezegd. Dat er 1 gesprekspartner is voor de minister. En dat heeft een beetje deining gebracht binnen de bushouders. Omdat ze van mening zijn dat de PLO, de grootste organisatie, al jaren onderhandelt voor de bushouders. En dat er plotseling bekend wordt gemaakt dat er maar 1 organisatie is die met de minister wil praten. De mensen zijn verhit. We hebben ze gevraagd om rustig te blijven. Er is officieel nog niks gemeld aan de PLO, maar u weet, waar er rook is, is er vuur. Dus vandaar dat de mensen dus getogen zijn naar het kantoor hier. Het was verschrikkelijk druk hier. Ik moest ze even tot kalmte brengen om te overtuigen dat wij dus zeker gesprekken gaan voeren met het ministerie. Omdat we dus officieel nog niks hebben gehoord, dat wij geen gesprekspartners zijn. Maar net wat de heren hier zeggen, er is maar 1 organisatie die voor hun de gesprekken voert en dat is de PLO. En ik ben blij dat ze dus in grote getallen hun misnoegen hebben geuit om te zeggen en
als de minister meeluistert, dat hij dus daar rekening mee houdt dat er geen politiek gespeeld moet worden met de organisatie. Wij hebben elke regering die aan het zetten was, hebben ondersteund. Dus wij gaan altijd iedereen ondersteunen. Maar alleen zeggen wij, het duurt nu op dit ogenblik te lang. We zijn te lang thuis gebleven om de bushouders te vertellen steeds, er worden gesprekken gevoerd. Hoe lang ga je gesprekken voeren? Dat gaat niet kunnen. Dus wij willen van de minister weten wat er verder moet gebeuren. Er zijn protocollen, we hebben gesproken ook toen met het COVID management team. Er zijn protocollen ontwikkeld voor de bushouders. We hebben gewerkt, we hebben alle voorbereidingen getroffen. En ik vind, waarom mogen de bussen nog niet rijden? Terwijl er kleinere bussen worden ingezet, tenminste niet door de overheid, maar de mensen hebben zelf bussen ingezet, omdat de mensen pinaren, ze moeten vervoer hebben. En tegen bedragen waar wij dus echt zo opkijken, zeg, zo duur en niemand klaagt. Niemand, de overheid treedt niet op. Er worden geen enkele maatregelen getroffen. Mensen zitten in een busje van 10 personen met 9, 8 mensen. Ik bedoel, waar is de overheid nu? De politie heeft altijd grote mond, we gaan optreden. Als je ziet hoe die mensen rijden met de passagiers in de bus, is onvoorstelbaar. We hebben de mensen op het veld die ook meekijken en zeggen voor je, Saipsa, te unurei trottoir geschoten grabu, maar de mij relatie. Er wordt niks gedaan. Ik geef de bushouders, laat me het zo stellen, ik geef ze groot gelijk wanneer ze dan nu zeggen dat het tijd is om te gaan rijden. Als je de markt opengooit, dat we zeggen, de social distance is er niet. Want niemand kan mij garanderen dat die mensen daar op 2 meter afstand hun spullen verkopen. Niemand. Alle openbare plaatsen zijn opengegooid. Waarom de bushouders niet? Als er maatregelen getroffen worden, zijn we bereid. Als we met 12 mensen moeten rijden met maatregelen, zijn we bereid. Maar laten we praten. Laten we praten. Er wordt niet eens gesproken. Dus vandaar die hitte en al die ontevreden mensen hier. Ze willen niet meer wachten. En als er geen zinnig antwoord komt binnen deze dagen, dan ben ik bang dat er maandag een ALV zal zijn. Grotere ALV. En dat de bushouders dan een beslissing gaan nemen om dan te gaan rijden. Dat hangt helemaal van mij af om hun te vertellen wat er gaat gebeuren. Tegen welk tarief zou men dan nu moeten rijden, heer Madelsi? Er is een calculatie gemaakt door ons deskundige. En als wij dus nu direct gaan zeggen wat het tarief is, dan denk ik niet dat het goed is. Omdat we dus eerst over de calculatie moeten praten. We moeten daar eerst uitkomen. En van daaruit kunnen we zeggen, met 12 mensen wordt dat de tarief. Zonder compensatie. Wij willen absoluut af van de compensatie. We willen geen dieselcompensatie, welke enkele compensatie hebben. Omdat we weten dat het veel te lang gaat duren voordat de bushouders hun geld krijgen. Dus het beste is dat de mensen nu direct hun tarief krijgen. En als het zo is dat mensen met 2 en 3 kinderen gebruik moeten maken van 2 bussen, dan moeten ze teruggaan naar sociale zaken. Laat de overheid die mensen subsidiëren die het nodig hebben. Wij zeggen, wij willen geen subsidie, omdat we dus met een reëel tarief willen rijden. En dat is voor ons veel belangrijker dan steeds wachten. Terwijl je wacht, ontwaart je geld. Als we het geld direct krijgen, kunnen we direct zaken doen. Maar als we 6 maanden en 7 maanden moeten wachten op een bepaald bedrag, dan ontwaart je geld. Trouwens, u weet het ook, binnen een paar maanden is je geld al ontwaard. Ja. Maar hoe realistisch is het, voorzitter, dat wanneer bepaalde bushouders aangeven dat ze vanaf maandag al willen rijden? Het is realistisch. U weet zelf, die mensen wachten al 5 maanden. Ze hebben 1 keer een vergoeding gehad. Het is niet eens genoeg geweest om je eigen huishouden te draaien. Elk bushouder, elk chauffeur die aan het werk komt, heeft een gezin thuis. En wat doe je tegenwoordig? Je krijgt een 2000 gulden, je kan niet eens opstarten. Dus vandaar. Dus ik zeg, het moet redelijk zijn, betaalbaar. Het moet ons niet ons de kop gaan kosten, maar
Het moet niet zo zijn dat wij onder de tarief gaan rijden. Dat gaat niet meer kunnen. We gaan het niet meer tolereren om onder de tarief te gaan rijden. Dat gaan we niet meer doen, omdat we huiverig zijn, we zijn bang. En het verleden heeft dan laten zien dat het wachten te lang duurt. Je wacht te lang op je geld, dat is ook een tactiek, waardoor jouw geld ontwaart elke keer. Elke maand dat je wacht, ontwaart je geld. En ik heb begrepen dat u vandaag met de gemeenschap wilt delen hoe de bussen al COVID-19 ready zijn. We gaan een voorbeeld, we gaan even een demonstratie geven hoe de mensen in zo'n bus kunnen zitten. Het enige is dat wij die installatie moeten maken. Oké, die bus is er niet met die installatie, die hand sanitizer. Het is makkelijker, de chauffeur hoeft dan niet om te kijken wie zijn handen. Het staat daar bij de deur, je ontsmet je hand en dan ga je zitten. We gaan even een voorbeeld geven hoe het moet. Loopt even mee aan. Dus hij loopt naar binnen, hij gaat zijn handen ontsmetten. Hij betaalt aan de chauffeur zet dat geld in zo'n geldbakje en de chauffeur is verplicht zijn handen ook te ontsmetten. Daarna loopt de passagier op een aangewezen plek in de bus, wat gemarkeerd is, en zo gaan we verder dan het traject afrijden. En dit is een 30 personen. Het is een 30 persoon. Met hoeveel gaat men dan nu bij 12 mensen. Kunt u even binnen uitleggen hoe het dan eraan toe moet gaan? Mensen die gebruik maken van openbaar vervoer. Dit is het nieuwe systeem wat het openbaar vervoer nu gaat hanteren. Dat betekent dat wanneer jullie naar binnen komen, jullie je handen eerst moeten ontsmetten. Wanneer u betaald hebt aan de chauffeur, dan gaat de chauffeur het muntjes in een bak zetten. Hij gaat zijn handen ook ontsmetten en dan gaan we verder. De ramen moeten open blijven voor de ventilatie. Dus niet meer dan 12 mensen in zo'n bus.